Ze werken gewoon en leven vredig in ons land. Ze stelen niet, ze roven niet, zijn doorgaans elegant. Ze mishandelen niemand en roddelen niet noemenswaardig meer dan wij. Ze zijn niet vaker boos en even vaak als wij blij. Ze zijn trouw in hun relaties en best aardig tegen kinderen. Proberen slechte eigenschappen zachtjes te verminderen. Ze zijn niet aanmatigend en zelden hypocriet. Er is maar één conclusie. Heidenen zijn zo erg nog niet. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Goed, ze zijn niet in de Heer. Maar als je niet oppast, zie je zomaar geen verschillen meer. Het is niet echt besmettelijk om met hen om te gaan. Ze bedonderen je niet en hebben meestal niks misdaan. Oké, ze geloven in evolutie en niet in het Bijbelse begin. Maar goed, Andries Knevel gelooft daar ook al niet meer in. Ja, heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Goed, ze zijn niet in de Heer. Maar als je niet oppast, zie je zomaar geen verschillen meer. Soms zitten er tussen van die mooie exemplaren waar je liefde en echtheid zo goed in kunt ervaren. Dan komt mijn theologie daar nog in problemen. Dat is een heiden waaraan een christen nog een voorbeeld zou kunnen nemen. En volgens mijn theologie is dat altijd precies andersom. Best lastig die praktijk. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Goed, ze zijn niet in de Heer. Maar als je niet oppast, zie je zomaar geen verschillen meer. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. Heidenen, heidenen, heidenen zijn zo erg nog niet. In de hemel niet in tel, maar verder mogen we ze wel. Hoi!